De binnen in Friesland juist de jong 2 mensen omkwamen in het verkeer. In Kostertille rijdt een 74-jarige man uit de plak met zijn scootmobiel in het Prinses Margrietkanaal. Op een hemdiek tussen Tjerkwit en Blauwhoes rijdt een 64-jarige autobestuurder in Dedgem van het dik en daar in de bosjes. Het slachtoffer verstoren op het plak van het ongeluk. De jadere stadskunstenaar van Ljouwert, Martin Winters, giet met zijn papieren schip naar Vlieland. Het schip van papier maché is daar onderdeel van het festival Into the Great Wide Open in begin september. Zoend van de Moon leidt er in de centrale hal van het stadskantoor in Ljouwert een condoleanceregister voor de juster verstoorne prins Friso. Burgemeester Kronen tekende het register als een van de eersten. Ik in French kan tekenen worden, hoor de gemeente wacht zich op mededeling door het protocol. Rensje Ritsma maakt in 2014 zijn debuut in de Dakar Rally. Hij zal als navigator maar rijden op het truc van de GNAV Service Rally. De vrachtwagen is bedoeld als assistentie voor de echte wedstrijdrijders, maar moet wel elke dag op de tijd binnenkomen. Joeren vannacht nog een paar buien, dan wordt het droog en het wordt 11 graden. Morgen droog sinneskin waar, 20 graden, dan is dit een matige westenwind.